We zijn hier op de jaarlijkse tractorpullingwedstrijd. Het is eigenlijk wel de laatste keer. En ik ga hier proberen naar boven te klimmen. Ga je mee? Ik denk dat ik dat kan. Ik kom niet eens verder dan dit, joh. Het is begonnen in 1991, toen destijds nog de A-categorie. Mijn vader heeft 3 wedstrijden georganiseerd, een terrein verderop. En vanaf 1994 op dit terrein. Dat is al heel lang geleden. Ik kan zo snel niet tellen, maar ik denk dat het al meer dan 35 jaar geleden is. Het is normaal gesproken zou het de 35e keer zijn. Mijn vader is uiteraard 3 jaar gestopt en 2 jaar heeft corona roet in het eten gegooid. Dus het is nu de 30e wedstrijd. Nu is eigenlijk de boodschap dat het de laatste wedstrijd is. Vertel waarom. De NTTO die wil alle wedstrijden schrappen die maar 1 baan hebben en daar vallen wij ook onder. En de NTTO is de organisatie die je nodig hebt om deze wedstrijd te organiseren, hè? Klopt, zonder deze organisatie kunnen wij niet organiseren. Dus we hopen dat er nog hoop is, dat we toch nog verder kunnen, maar Dat er nog een achterdeur is. we vrezen ervoor, maar we gaan het wel proberen. Ja. Wat doet dat met jou? Ja, heel veel. Het was het feestje van mijn vader. En nu mijn vader er niet meer is het nog, ja, doet het eigenlijk nog meer. Ja. Hoe ben je er zelf onder? Ja, ik vind het heel erg jammer. Ik hoop alleen dat we nog verder kunnen. Het is nu de laatste wedstrijd. Klopt. Het is eigenlijk jullie thuiswedstrijd. Wat doet dat met jou? Het is ontzettend jammer natuurlijk. Het is om te beginnen qua reistijd altijd super gunstig. Het is jammer dat het wegvalt en dat we dan de volgende nieuwe thuiswedstrijd zullen gaan moeten zoeken. Maar dat is toch best een eindje verder. Ja. Vind je het jammer dat het hier weggaat? Absoluut, absoluut. Het is sowieso, als je veel bekend hebt op een wedstrijd, brengt een bepaalde sfeer met zich mee. Het is gewoon een knusse wedstrijd. Kleinschalig, maar hartstikke gezellig. En dat is, gaat er gemist worden. Wanneer was het eigenlijk de eerste keer dat jij hier op die tractorpullingwedstrijd in Katzand was? Nou, dat zal ongeveer een van de eerste wedstrijden geweest zijn. Dat zal rond 94 geweest zijn. Het is onze enigste thuiswedstrijd hier, onze eigen thuiswedstrijd. Dus op zich is het wel jammer. Kijk, we wisten natuurlijk dat de locatie, dat we hier niet konden blijven. Dus we wisten dat het eens een keertje zou stoppen. Dus ja, nu is die tijd aangekomen dat het ook werkelijk wel stopt. Op zich wel jammer natuurlijk, hier voor eigen publiek rijden, familie, vrienden. Anders is het altijd ver weg, minimaal 150 kilometer. Dat zijn de kostbijzijnde. Wat is de eerste wedstrijd die jij bijgewoond hebt van de tractorpulling? Ja, hier in Katzand was dat in 1986. Dat was de eerste wedstrijd, dat was nog aan de Strandkerk. Dus dat is 40 jaar geleden. Dat is best wel lang geleden, hè? Ja, klopt. Toen was jij ook denk ik nog wat jonger dan nu. Ja, dat klopt. Dan was ik nog geen deelnemer, dan was ik bezoeker. Is dat ook de reden waarom jij een trekker begonnen bent? Omdat je het toen al gezien hebt? Nou ja, als je daar van jongs af aan, dan groei je daarin en dan vind je dat mooi en dan ga je daarmee aan de gang, zeg maar zijn. Zowel de organisatie als de deelnemers en de bezoekers vinden het jammer dat deze wedstrijd niet meer door kan gaan. Maar de organisatie blijft kijken of er toch nog mogelijkheden zijn. Sorry hoor jongens. Die cameraman die verzint zulke idiote dingen.